Wat een verschil net juster en juist. Juster volop zinnen, maar ik een hele storm. Juist rustig waar, met bewolking en de gang van de maan en van de middag wat buien en buikenzon. En dan zucht de water weer helemaal oorzut. En het biemke bij mij, dat wordt maar griener, maar de bladen binnen nog net helemaal uit. We beginnen op naar het weekend. Een weekend maakt flink wat zinnen. Ik zet het op een berichtje. Allereerst, toen en vannacht, het klaart het meer en meer op en daar trok een temperatuur tussen de 1 en de 3 graden. En dat betekent frost aan de groen. En vierdens, een net al te sterke wind, zwak of matig en die komt uit noordelijke richting waai. Dan monodai. In een petite maand is natuurlijk autorutten scrabben, mits de auto boeten stiert. En vierdens hebben we monodai flink wat zinnen. De temperaturen 9,5 graden, dat is koud voor de tijd van het jaar. En de wind nog altijd in de noordelijke richting waai, zwak of matig. We zetten terug naar de nacht van sneeuw op sneeuw. 0 graden, min 1, plus 1, frost aan de groen, zwieren groen frost. En sneeuw flink wat zinnen. En de temperatuur gelukkig wat hoger, 10 tot 14 graden. Maar het is stiert haast geen wind en daar terug viel het al hier warmer aan. De wind uit noordelijke richting waai en die is zwak of matig. Op naar Takkenwieken. Maandag en Tiesje, 2 dagen mooi redelijk wat zinnen. Temperaturen zouden bij de 12 graden heen. Op Waasje komt er een temperatuurverheging. Dan gaat die temperatuur richting de 15 graden. Blijft het nog altijd een droeg, maar de zinnen erbij. En in de nacht van Tiesje op Waasje is er kans op een enkele bui of wat reën. Nou ja, we moeten morgen maar weer even in het Waasje.